archimang lukumang nana sasa bayo kromo we wato wala mala anyunsu saran se karif ko archi de pres par nyunsu sobuso ude ina yari disi pe walo bigi pres par tori epsa sobuso wa jubileum yari ude ma we barodi not gomit zuid oost we gomit west we spedef mama serna ari bani sturo de koluku en yere de pres par tori en misdanga barawi kashya Para sa lobby wang fa usabi na programa baka mame bar ala de diaspora gemeenschap natuurlijk in Nederland, maar ook in Amerika, Caribisch gebied. Een goede dag, maar ook in hier Suriname, ala de Suriname people sa volgen het programma van UNO. Hij horen nu up to date natuurlijk en ik geef nu ook de feedback hè, masara gambo. We baro was with day en fuja so uit met jara programma nanga masara. Gambo. So, dan lek fout tak ik ba di weji odi dana ayari disi 2023 dan na wan jubileum yari. Sobu so des nisi abif danga de potogisi da este wan duf den krioro e kong dat ama spasi keti koti maar dat no dete no ube abi este a dufu de Hindustani brada Hindustanse emigratie sobu so 150 jari en dan wan losan ipsa barawi kashmis danga ja verter mi so Klopt masara gambo. Lek fa isabi president fu akondre masara chan santoki in a kader dat hij voor 150 jaar Hindustanse immigratie dat was lo activiteit bij de. So, en one de activiteit ma prespari in atordisi taki hergoron tapu shapi store dati. Da kouluku fagoron tapu shapi store dati. President of India, Draupadi Murmu's 3-day visit to Suriname concludes today. She will visit Lala Rook Museum, Arya Devakar Mandir and Vishnu Mandir there. Later, a ceremony will be held at the monument of Geva Helen Helden 1902. The President will also receive a community reception. She will then leave for Belgrade on the second leg of her three-nation visit. Earlier on Monday, she held restricted talks and delegation-level talks with her Suriname counterpart Chandrika Prasad Santokhi. 3 MOUs in health and agriculture sectors were signed between India and the Republic of Suriname in Paramaribo. These MOUs include a joint work plan for cooperation in the field of agriculture and allied sectors for the period of 2023 to 2027. An MOU between the Indian Pharmaceuticals Commission and the Health Ministry of Suriname for recognition of the Indian Pharmacopeal standards, and an MOU between Central Drug Standard Control Organization and the Ministry of Health of Suriname on cooperation in the field of medical product regulations. The two presidents reviewed bilateral relations in all fields, including political, trade and economic, development partnership and people-to-people ties. Specific areas of cooperation such as ICT, agriculture, defense, health and pharmaceuticals and Ayurveda were discussed. Both expressed the desire to give greater content to the traditional warm and friendly ties between the two countries. The MEA Secretary also informed about the announcements made by the President regarding India-Suriname. So, da du luku shifa goron tapu potatori, da sopers verstaan uit aan jonso, dan zou. Ano somara president fu India konja. Luku masra gambo. Inderdaad, imshasan like 150 jaar zijn Hindustanen like contractarbeiders de man kasrana. De man rokotapaduti. Of de man gwa Marienburg, trouwens gwa Nikeri, trouwens gwa Saramaka. Maar goed, einde van de rit, Hindustanen als contractarbeiders, de man doet de man plicht. Maar dat want takkie, ze zijn als immigranten gekomen, hè? Ja. En de man moet op India komen. Ja. Ja toch? Nanga boto Lala Rook, de man kom, eerste wang. En nou, a president sa rin dape,
Ja. Nou, mevrouw, Ja. toch? Draupadi. Ja. Dus dat uitnodiging natuurlijk voor Ja. een president. Ja. Als man doet beleefdheidsbezoek ook. Ja. Nee, maar Archie, me koti mofo. Omdat asan de so namelijk taki, if you no sa peyuk moto, dat you no man verteer yuk ching. Klopt. Dat want dat de no sabi geschiedenis. En die, te odiso isabi geschiedenis, dan, omdat die sabi taki India serefi, e die ala de nakomelingen ving, die doet den best in Grontapu. Wie spef Grontapu de, Ja. die de wan award. Dat want taki, I kong, I go, I trouwen tra nasi, I go vorm wan tra nasi, I go vorm gezin, I go leri, I go do disi, en je doet prins Parsani, dus dat we die wan award. I sabi toch? Ja, ja. Prins Pari in a tordisi, mi sabi taki, waf de bravo di beetje swan piji award, na masara Deo Sharman, Klopt. a maat beetje swan piji award. Mine kotimo for masra gambo. A award sa masra Deo Sharman fini. Ja. Nou een award sa een bigi ranking, ranking van status in Ja. India. De maak bij Padma Shri, de maak arasan. Ja. En Padma Shri in een zomaar. Dat wil zeggen dat je daden hebt gedaan voor op de cultuur die eigenlijk India draagt, Ja. overzees te brengen. Hè? Juist. En in akader dat hij eigenlijk in Shida Masra Deo Sharma, kisa award dat hij vanuit de regering voor Zo. India. Maar Prins Pari in a tori disi po wan go, permite mensen wan go, taki, die demandis e kong, dan if je volgt aan jonsu, de is je vader man kan a boto, alasani de man simulair baka, fusori vader man kong. Je verstaat toch? En die de man kong, dat de man no sapsa de be committee. Je verstaat? De man kan a legi anu. De man kan a wapchi soort saka De mekare Hindustani Gathri. So, Dus maar matiki na nga wa. ja, maar krioro e kare wapchi tai tai. Ah, Dat ik kon, maar meku archi, sa masara santoki, sobu so a president fa kondere disi, waf de chief mamasar na, want meku taken bung, na waf chief mamasar na, an waf chief India, nee, na waf chief mamasar na, want a jase mange pameken, en een mange passer fa jade ko bore tu, isabi toch, en wansan mi wan char konjunu, fu fretu ko yukan tak ya tu sort libisman mo. Ya bun libisman nanga takru libisman. Adena alasei. We speak of Grontapu. Tako artisa presidente taki. Werken. We kunnen het noemen valse beloften. We kunnen het noemen misleiding. We kunnen het noemen dwang. Uiteindelijk zijn ze hier gekomen. En ik zag waarmee ze gekomen waren met een zakje, een jori. Zat er geld in? Nee. Wat zat erin? Durf, moed, vastberadenheid, hard werken, geloof, dharma. Maar met name niet werken voor jezelf, maar werken voor de generatie die na jou komt. Werken voor een betere toekomst voor je kinderen en kindskinderen. En kijk voor wie ze gewerkt hebben. Kijk om u heen. Voor wie ze gewerkt hebben. Dat we het vandaag beter hebben. Het mag niet zo zijn dat er onzekerheid in het land bestaat met betrekking tot medicijnen. Tweede is, ik heb die prijzen gezien die wij als land betalen voor import van medicijnen. En ik heb die prijzen van diezelfde medicijnen gezien die geproduceerd worden daar in India. Maar India kan die medicijnen wel brengen op de Europese markt, wel brengen op de Amerikaanse markt. Maar hier komen ze niet. Die afspraak is er. Die fabrieken gaan hier komen. De regering heeft alvast 10 ton medicijnen gestuurd voor ons. Dat zijn allemaal essentiële medicijnen. Die medicijnen die geselecteerd zijn, waarvan we weten dat de samenleving dat dringend nodig heeft. Maar natuurlijk willen we een medicijnvrije samenleving zijn. Door meer te gaan investeren in die healthy lifestyle, gezond leven, gezonde voeding, dat je minder ziekte krijgt. So, dat doe je a president Alassane. Dat want dat attack die kom. Money no be de na pototof den.
Schrijf je mas raga. Not bede. Maar tak sabe de, bede durf. Dekati. Isabi toch. Doorzettingsvermogen. Alla de sandati. Zorgu tak de kodoro tak wan level. Dus aan een lidmaartje. De atleti voor 4 vings. 150 jaar. En die stansen ebikaras. Mogo even wapchin zo daarbuiten, hè, mas raga. Maar het blijft erop. Punt. In een samenleving, je ziet dat een Hindustani mens weer zodanig van in alle lagen der mannen. Weet je? En daarom misref met dat je Johan en uit de roots voor een Hindustani. Die cultuur moeten we behouden. Ja. En je ziet ook dat jongen van de Johan nou, het trekken op zo terug. Waardoor je ziet dat op zo verzadiging komt. Maar goed, like van Itaking, door middel van vertrouwen, dik ati, de ouders voor unu pot unu jaso. En we tjara sango door. Zo. Dan Prins Pari in een bezoek dat president Chakong voor India Chaka Sernang. Dan a memre Sernang. Want dan de Hindustani barada wanga sa a memre. Nee, want na 10 tong dresi Ja. kong na in Sernang. Fu yepu do na dresi jaso so atoso. En dan morofara dan fu datratori dan wan papira meki wan papira teken. MU. Wa MOU, sobuso, iya. Dus pe de man e verstande serf takere. Disna yepi sami oji, seranang. Anoji, mek mi tak even. Ja. Disna yepi samoji, seranang. Mhm. Ano Hindustani barada. Want if igwa atoso, ino kan fentang na wa Hindustani barada musluku yu, datara, of Yampanesi, of Krioro. Nee, isi chikba. Dem libi serf abara. Jidesma mek de dusa dem dunangai. Dus aderesi naf seranang. Klopt. Je verstaan? Klopt. Alla de medisansa de moduna de atoso fu onderzoek oso deresi nanga alla de soort san dat je fasi. Alla dat teken toe. Je verstaan? Klopt. En dat de mij gomoro fara tapa agrarische sector sobu so pran grondtori. Isabito. Want sami wan taki ano de Hindustani barada wan be prani sernang. Alla de trafor ku di bede e prani. De suma tabaka yungu saptak nee. Mino katabaka ma bi fara waji. Mim komprantu. Mim kon doen sani toch? Klopt. Je verstaan? Klopt. Dus dat na a bedoeling. Want a deso kaba arti manu kumana na sasa ba yokromo we wato. Sab wansani tak wan biji ekonomia man taki. Amantaka wansani boit oli gas nanga ala de terasani de delle stoffen. Maar moro Prins Pari tori saka purwan kondre uit en biji no toe voor zorgen dat ik kan verdienen. Genoeg de vissen. Alle man kan verdienen. Dat na pran grong. En Landbouw. wat vruchtbaar grong. Je verstaan? Klopt, mas raga. Lek fai takin ook doet mas raga bo. Ja wan lo afspraken sa de man meki de man takin fai takin MU de man teken die de Ja. matrasani. Tap technisch vlak gebied Ja. de mag die ondersteuning. Ook toe president doe een verzoek. Ja. Of de man kapot een Ayurvedische ziekenhuis ook te insragen. Wena dat met taki toch? Precies. En dat na sansa je leg uit. De man moest man begrijp, zo zie we aan gonen gaan kondre. Ja. Isabi, als aan het tak papsboom je zet sani hè. Nee. Tak aan de man, je nodig de man uit, de man kon en dat je zet san aan de man Thomas Ragamo. Maar dat is aan seti. Precies. Dus asani, anoan gewoon sani, shasan dis lek wan win marchi di seranang. Wie so de regering nog kon, do abif godoro nangeng. Ja, bijvoorbeeld door. Omdat En er if een you know- afspraak zijn met aan de man. Ja, en if you no godoro nangeng, dan wan doodzonde. Want dan, do no once, maar, do you serefi, maar do a poti volk. Klopt. En dat no kan. No kan. Want a politiek dat no demora modo. Tak ano mi partij bij doasan disi. Dus dan no mi kong, dan mi no doen. At follow-up moest de. En Asan moest follow-up moest de godoro. continuïteit moest de tak asane godoro. In kan libe omdat na wat regering doen dat mine godoro. Maar voor bereik, a soort san disi, a situatie die de na day 2023, isabi top, dan je begrijpt dat je, de no be aben sweetie toe.
En daaruit, die ben op fit man. Man die Ja. ben fiti, voor zorgen dat de man betjes de leti, die ben konden toe. Die sabi toch. Dat kan kari, iba masara matura, iba ramjani, isabi toch. Nanga ete wan trabara de, rachgari, ala de mandati, be feti, di desma di be kong, ti dena de man panya wortel in mama sernang, de mana sernama wan de mana wan tra passport yara, No. Ivers Dara, Nasaranama. Maar bij de vrijheidsstrijders in Hindoestaanse gemeenschap. Ja. Want we kunnen ook een beetje in de geschiedenis gaan. Ja. Als Ragambo. Mhm. Het is niet makkelijk geweest. En dat is bij de makkelijk toch. Nee. De man kon contractarbeiders. Dus de man ben goroko. Tap de suikerplantage, de Ja. cocoaplantage. En Ja. het was ook onbeerlijk. Het was niet makkelijk. Nee. Je sabi toch? Ja, mi mag tak. En zodanig de wetman bij Abdesan. Dus de man bij pot drukken die de man tak, joh. Im doet dit, im doet dat. En er werd dus ook niet zodanig wat afgesproken was om hun bijvoorbeeld op te bouwen. Dat de man no begi de man desan. Want Dus- de man dan mo koti mo voor mas Ragambo. Want Mhm. mo tegi wasani de mag mo po en der is na de voor ouders dat de man tegi mi of ara trumino sabi. Mhm. Manasa sami yere. Ja. De voorouders ulu de matek de mana India de matek matak go chari go ina principe rama na nga sita itang na paradise na pe. Hallo. Dus de man hoor de man me lafu wa asa of la so na serieus ani. Ja. Tak de man de matak yo mo charu no go ina paradise. Ja. En het was ook al niet best goed in India toen der tijd, Ja. toch? 150 jaar terug. En de man stappen in naar boto. Ja. Ja, de man kon met de bedoeling dat het hier inderdaad een paradijs Ja, maar ik kom niet zou eraan, wees, ja, maar dat kom niet het eraan, niet- mga sita. Precies. Dus altijd, de man bereikt, if je gaat naar Ramanangasita, is toch een paradijs. Dus Ja. zijn goden, dus je gaat naar een land van God. Ja. En ja, hier aangekomen, dan zijn ze ook heel verrast. Ja, dus dat we begrepen dat kasan be kontaranga. Dus de afspraak die we meki, de mano be konde na, isabi toch, dana mesandel, na taranga libi, isabi toch, je go siribi neti, ino safaye wichi tamara manteng. Maar, de man mek moeite. En dat na aprespari a belangrijk sani. Leksa president taki, en sa president taki, ne gelda ji de Hindustani barada wang. En gelda ji allemaal in Sernang. Tak di de man konde man kanga, epchi tumu, epchi tai. Maar money no be de na tai. Sabe de ina tai. Na dekati. Durf. Fu woroko. Fu moto. Uit dat toko. Fi kot na pa diri grong. Fi katak mina wan tru. Jaja saranamang. Ja. Want amane passport netak India. No. Ama passport netak China. Isabi do. Suriname. Ama passport netak Afrika. Ama passport netak je bent Surinamer. Isabi do. En dus dat want dat yum lob you brada yum lob isa. En lek fami taka fesi na tusot libis man model. Ja. En het is belangrijk voor ka leer voor serefi. Mhm. Ja toch, maar die one exemple. If they smaf me, they be pran karu anga chapu. Mhm. De chapanga anga a ede seifa wan seifa chapu wapchi olo de tapa karu. Mo man ko yep mi pran karu shama danga wan pistichi. Ama drai wan olo ama pota ini. Je verstaan. Ja, moro makkelijk dus. Ja, dus wel leer voor serefi. Voor kan bouwen akonder. Is dat samen vind leuk ook te in een heersan in die Masaragambo? No. Yung sabing and yung sabing Sranang na yung mama you doti you live it big. Ori bagagi mi biki
dat doe je rapoku, dat want ik ook def toe. Isabi toch? Want de regering die staat in de naar tweede helft. En in de tweede helft, daar heb ik mijn doelpunt. Wat wie fly? Waar we flybal. Flybal. Dus zo, work def doe. Maar unja in een programma, una voertef ja torangai. Maar zou kan leggen uit. Dat je toezot kas money. Ja, ba kas money, zij je pot money, je leggen bij. Dat begon een periode de je sa money, dat zij je go dwang of zij je go dwang en dat a jum sabi. Maar atrakas money sa mi etaki, dat na investeren in jezelf. Je verstaan, investeer in die serefi. En die investeren in die serefi, de kan sabi voor x aantal zani. En sa de bigi man, economia man betaki, en mi betaken ba, taki, landbouw. Na en pour wan kondere uit a toko. Voor zorgen dat de kan produceren, voor exporteren. Want voedselveiligheid na wan prespari na prioriteit in hergoron tapu. Want soort president wan chawan kondere, dat en volk no manyang. Dat no kan. Dus mek moeite. En na dat kwetje me toe. Na kasmoni dat kwetje me. En daarom mek mi eteji. You know. Dat trusiani na grond. Paranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat nap ik wan jaja sarana uma of wan jaja sarana man. En mi ning na masar dignity gambo. Lek fay takje masara gambo. Leko mo takje ook toe. Aher stranang generatie. Ja. Takje. Alla de bevolkingsgroepen. Ja toch? Of na Snisi, of na Crioro, of na Hindustani, of na de Portugese. Ja. Alla de man integreerbaar. Una stranamang. Zorg ervoor dat lek fa a systeem e gono. Alla de lager abe systeem. Tramantron datra. Tramantron Skoutu, tramatron brandweer, tramatron bouwman, tramatron chauffeur, Ja. Piloot. Vraag naar alle de bevolkingsgroepen. Mek er doorsnee, psa, door een herlinie van economie, go bereiken doel. En de economie fusrana en lolok basa safi. Ja. Om probeer voor behouden en vooral de jongen ook te hebben volg het systeem voor de man herdi. Dan probeer voor liever je bijdrage. Sta niet aan de kant te kakkelen. Is dat niet de mensen barbar lolo sana schrift zo maar sani sana nut. En vaak mis je ook toe elkaar scheldkanonnen wat niet nodig is. Hè? Nee, ja, no van nodig. Waardoor je broko je schreefje, je broko trauma sa de CEO en heb je ook geen vision om verder te gaan. Ja. Mijn punt is, zorg ervoor, investeer in jezelf. Doe sayuani, maar het moet wel een wezenlijke bijdrage leveren. Die alles allemaal. Ja. Die je schreefje directe omgeving, maar ook voor jou. Zo. Sabi? Maar je begrijpt dat gaan, maar ik kom maar vikash. Ja, wat laatste zijn Dus, tegen je desma. mensen sami abifte de manu, zorg ervoor, lek van udelek, sranama, kom behoud, asranama gevoel. En we go zo morofara. Vanuit de plek ja zo, abigi man dorokba, mi abif baru wan sweet odi, teke rustig en wan tralisi. Mina masra fikash kudala. Sorgu taki. No dot mama saranam. Krimen. Sorgu taka tang kring. En he bijina in you also. Want if you move for dorok kring, das moutak aida. Aswa water das mamek dapem kango drinye want tak kring tu. We taki grantani te want baka. Get up, stand up.